Hallo mensen van GamesXL, welkom bij deze nieuwe video. En vandaag zitten we weer op de singleplayer season 4 Let's Play wereld. En we gaan vandaag werken aan mijn Guardian Farm. En wat wil ik gaan doen? Ik wil eigenlijk... Ik heb een test al gedaan. Ik kan met spons kan ik de Guardian Farm helemaal leeghalen. En dat wil ik gaan doen. Ik wil de hele Guardian Farm trainen met spons. En dan bedoel ik eigenlijk de tempel zelf, niet het water eromheen. Ik wil eerst de tempel eigenlijk leeg hebben. Want anders dan spannen er dadelijk superveel Guardians in de tempel. En dan... is het heel lastig om dat nog, zeg maar, leeg te halen. Dus ik wil eerst de tempel leeg halen. Ik denk dat dat slim is. Misschien is het niet slim dat er dan buiten heel veel Guardians komen. Dat zien we vanzelf wel. Maar dat wil ik dus eigenlijk... Wil ik de hele tempel... droog hebben staan, om zo maar te zeggen. Aan het einde van deze episode. Ik heb hier al wat potions voorbereid. Hier zijn de laatste drie aan net klaar, volgens mij. Nou, we hebben hier wat potions voorbereid, zoals jullie zien. Night Vision hebben we er 7. We hebben nog wat Water Breathing, 6 stuks en wat Regeneration. Dit is puur en alleen, zodat, al mocht het fout gaan en te veel Guardians zijn, dat ik dan iets heb, waardoor ik mezelf kan beschermen, om zo maar te zeggen. Maar ik denk dat we genoeg kool hebben in ieder geval om een hele hoop sponsors opnieuw te kunnen droog te kunnen maken. Want die moet je namelijk in een furnace doen. En dan kan je ze nog een keer gebruiken. Dus ik ga richting mijn Guardian Farm. En dan zie ik jullie daar. En dat gaan we waarschijnlijk in de speedbuild gaan we waarschijnlijk het hele ding het hele ding eigenlijk trainen. Dus dan zou ik zeggen, geniet van de speedbuild en tot zo.
En daar ben ik weer. En het gaat redelijk goed. Het gaat redelijk goed. We hebben al best wel een groot deel eigenlijk al leeg. Om zo maar te zeggen. Dus gewoon, ja, watervrij. Dit gedeelte kan nog wel gedaan worden. Het is best wel een groot gebied. Dus dat is een beetje lastiger. Dus ik ben nu eigenlijk bezig. Oké, dus dit moeten we ook echt nog serieus doen. Ik ben nu eigenlijk bezig met een heel groot gebied weg te halen. Waar zijn mijn furnaces? Als het goed is, hier ergens, dacht ik. Hier zo? Hieronder is namelijk een heel groot gebied. Dit hier. En dan moet je echt spammen met sponges, anders ga je hem never nooit. Want als je hem eentje plaatst, dan kan het water weer terug, zeg maar, komen. Doordat je twee infinite sources hebt tegenover elkaar, wordt dat weer één geheel. Dus je moet eigenlijk, op sommige plekken moet je eigenlijk even spammen. En dan moet je eigenlijk van rechts of van links naar rechts toe spammen. En dan kan je eigenlijk steeds een klein deel meer weghalen. Dus dat ben ik eigenlijk nu aan het doen de hele tijd. Gewoon een beetje spammen zo. En dat werkt redelijk goed. Het werkt redelijk goed. En dan kunnen we hier eens een keer een sponge wegzetten. En dan hier. En dan moeten we eigenlijk dit dus gewoon helemaal weghalen. Zo, dus zorgen dat je sowieso de hoeken weghaalt. Als je de hoeken weghaalt, dan kan het heel moeilijk terugkomen, zeg maar. Zoals jullie nu zien, dit hier, dit hele gedeelte tot en met hier, is nu alweer helemaal weg. Dus dit is wel heel erg, ja, tijdverdrijvend. Of je moet veel tijd hierin steken, maar het werkt wel. Dus dat is awesome. Dit is best wel een groot gebied dus. En als ik dit dus dadelijk, deze dus helemaal gedraind heb, dan denk ik dat het volgens mij bijna de hele tempel al gedraind hebben. Maar dat durf ik niet zeker te zeggen, omdat ik weet dat hier dus boven nog wel iets is wat we weg moeten halen dus. Geheime gangetjes. Maar goed, voor nu ziet het eruit alsof we eigenlijk best wel ver zijn al. Met het trainen van de tempel. Ik denk dat ik dit eigenlijk een deel verder doe tijdens livestreams of screen of whatever. Ik denk dat dit wel het einde is van deze video. Het is eigenlijk meer een speedbuild video geweest dan een ander soort video. Maar we kunnen nog eventjes verder gaan met dit, zeg maar. Met het maken, met het trainen van. Zoals jullie zien is net mijn night vision gestopt. Dus dan moeten we even nieuwe poisons gaan halen. Dat is wel handig. Maar we kunnen dus nog een klein beetje hier aan verder gaan tijdens deze video dan. Maar ik wil niet zo heel lang meer door, want het is al best wel een lang video, denk ik. Het is eigenlijk ook puur gewoon omdat ik vandaag eigenlijk nog live wil. Dat ik dit eigenlijk nog eventjes snel doe. Wat ga ik live doen vandaag? Vandaag is zondag dat ik dit opneem en maandag dat dit wordt geüpload. Waarschijnlijk ga ik... tof. Ik dacht dat misschien... water nog bij zat, maar dat was niet. Vandaag ga ik waarschijnlijk aan mijn app werken tijdens livestream of een video edit. Ik weet niet zeker. Dus het is nog niet helemaal 100% zeker wat ik wil gaan doen. Maar goed, dat is toch al lang gebeurd als deze video is geüpload. Want dat ga ik namelijk dus een zondag doen. Oké, awesome. Ik ga even terug naar boven. Even kijken waar ik hier uit kan ook alweer. Ik denk dat ik hier best wel uit kan. Ja, zie je wel. Dan ga ik gewoon omhoog. En dan doe ik het gewoon zo. Nee. Zo, ja. Uh-oh. Het is nu hier wel steeds drukker qua Guardians. Maar goed, het zij zo. In ieder geval, de tempel is straks al helemaal, gewoon helemaal weg. Gewoon helemaal leeg, zeg maar, qua water. En dan moeten we dit gedeelte nog helemaal doen, natuurlijk. En nog een gedeelte eronder. Want er is nog een klein deel onder de tempel wat ook nog weg moet worden gehaald. Maar goed, dat kunnen we ook met sponsors doen, denk ik. Dat is op zich niet zo heel groot probleem. En dan moeten we natuurlijk alles uit gaan graven en de Guardian Farm zelf nog maken. Dus er is nog een hele hoop dingen die nog moeten worden gedaan, zeg maar. Of gedaan moeten worden. I don't know hoe je het uit wilt spreken. Of hoe je het wilt zeggen. Dus het is nog wel eventjes doorpakken. Nog veel te doen. Ik zie dat ik die generation eigenlijk helemaal niet gebruikt heb. Dus dan doe ik die gewoon terug. Ik wil gewoon eigenlijk alle night vision en water breathing poisons gewoon meenemen.
Het is best wel... Ja, het is wel leuk om te doen, dat wel. Het is niet echt saai werk of zo. Het is wel uitdagend, want het is best wel lastig. Ga weg, Guardian, niet mag jou. Zo. En ik ben weer binnen. Awesome. We moeten dat natuurlijk ook verlichten eigenlijk. Want anders gaan hier allemaal monsters in spawnen. En dat is ook niet de bedoeling. Dus ik wil het hier ook een beetje verlichten. Dat is ook nog wel een ding wat ik moet doen dus. En zoals jullie zien hebben we hier en daar nog wel wat werk. Wat nog moet worden verricht. Zoals dit hier. En dat klein stukje hierboven. En dan... Ja, het is nog wel... We zijn nog wel even zoet hiermee. Maar ik vind het wel leuk om te doen. Dus dat scheelt. We gaan eventjes zoeken naar waar de furnaces staan. Volgens mij op deze level. Ah, hier links. Awesome. Jawel, we hebben ze weer gevonden. Awesome. Als het onderste... Ik denk dat we eigenlijk eerst deze laag helemaal af moeten. Want ik zag net dat we hier dus nog een deel misten. Klopt dat? Ja, dit hier. Oh, en dit is vrij groot. Oh, dat valt op zich wel mee. Maar dit moet natuurlijk wel ook weggehaald worden nog. Oké, dus dat gaan we denk ik even doen. Dit gaan we eventjes trainen met jullie erbij, zo. Plaats, sponsjes, goed zo. Oh, waarom... Oh, zit hier ook nog dingen dan? Zit hier nog veel? Oh, dit is gewoon een klein kamertje. Oké, dat is awesome. Dan zetten we er hier eentje en daar een. En dan is het voor een groot deel al weg. Awesome. Dat is nice. We pakken natuurlijk ook de sponsjes terug op. Dat is wel handig. Dus zo doe ik dat eigenlijk de hele tijd al. Gewoon een beetje sponsjes plaatsen. En hoop dat het werkt. En tot nu toe werkt het super goed. Zo, daar eentje. Ja, hier één, hier één. Oké, hierboven zie ik dat daar nog water zit. Nou, spons, spons. Oké, awesome. Spons, daar nog eentje. Daar nog eentje. Hier nog eentje. Kijk, dan is de bovenverdieping al helemaal weg. En dan hier moet natuurlijk nog wel wat spons komen. Zo, awesome. En dan is het eigenlijk nu een kwestie van het laatste water weg te halen. En we're done. Moet je kijken hoe snel dat gaat om zo'n gebied eigenlijk zeg maar gewoon... Ja, gewoon het water weg te halen met sponsen. Dat is echt... Het is zo'n goud middel. Het is echt awesome dat het er is überhaupt. Echt super tof. Anders was het echt... Dan had het vele malen langer geduurd. Maar goed, ja, als het iets langer had geduurd, was dat ook niet echt heel erg geweest of zo, hoor. Maar, ja, het is wel hartstikke makkelijk, dat zeker. Even kijken, alle sponsjes natuurlijk terugpakken. Dat is wel de bedoeling in ieder geval. En ik denk dat ik hier dus de video echt daadwerkelijk ga stoppen. Ik hoop dat jullie het leuk vonden om naar te kijken. Vond je het leuk, vergeet dan natuurlijk niet om eventjes een blauw duimpje achter te laten. Abonneer je even op mijn kanaal voor veel en veel meer. En dan zou ik zeggen, hartstikke bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer. Doei! Order might not be what we thought they were, but Petra is still out there. That monster is still out there. Yeah. Jesse's right. We need to focus on what we came here to do. Where do these stairs go? Weet ik niet. We gaan het gewoon checken. Let's check this, man.